Ik ben Jan Michels, getrouwd met Marian. We hebben vroeger het bedrijf overgenomen van mijn ouders. Die hadden een gemengd bedrijf, die hadden akkerbouw en varkens hadden die. Die bedrijven zijn we in de loop van de jaren flink uitgebreid naar 2 volwaardige bedrijfstakken. Met de varkenshouderij hebben wij Beter Leven 1 ster. In samenwerking met de dierenbescherming, dat vinden wij ook heel belangrijk. En bij de boomkwekerij hebben we eigenlijk het groenkeur. Deze 2 bedrijven die runnen we samen met onze 3 kinderen. En die hebben ieder hun eigen specifieke taken erin. Die zijn vol passie en die doen dat hetzelfde als wij eigenlijk ons hele leven gedaan hebben. Wij als gezinsbedrijf zijn ijzersterk, ook naar de toekomst toe. En we hebben het milieu hoog in het vaandel staan en daar zijn we trots op.